dit hele verhaal dat is normaal tussen een paar uur werken. Nou, haast het zijn, dat is een paar seconden. De 30-jarige Ewout Vlieg van Kolm had een baanbrekend softwareprogramma voor de bouw ontwikkelen. De tijdwinst bij het programma is grut. Het is prachtig, het is machtig. En ik ben echt met dingen bezig die echt wel echt impact kunnen hebben, zeg maar. En we hadden natuurlijk het woningtekort. En dan binnen volle redenen voor. Alleen ben ik geen mensen. En dus in die zin kan ik me heel goed voorstellen wat ik nou aan het doen ben. Dat is toch gewoon bijdragen nou aan het probleem. Want 74% tijd reductie. Dat is nou, ik al eerder zijn van, nou, dat is nou het geval bij funderingen. Of zelfs is het de helft. Zelfs al is het 40% in een andere context, in een andere specifieke situatie. Dat is nog steeds een prototype. Voor de uitvinding van Vlieg tekende de modelleur in 3D hoe het iets eruit zien moest. Dan werd het bestaan opgestuurd naar de constructeur en die moest het oertekenen en constructief aanpassen. Zag je dat dan meerdere keren heen en weg. En wat Rodley nou doet, is ik zit er tussenin. En dan haal je de data van de modelleur op en dan sturen we gelijk naar de constructeur toe. Dus de constructeur nou met de teken je en als de constructeur klaar is, dan kun je Rodley echt die data weer ophalen en dan weer omsturen naar de modelleur. En zo is er dus helemaal geen tekeningverkeer meer, maar gewoon een slim mondje dat er tussenin zit, zeg maar. De precieze werking achter de schermen is complex en van nul af opbouwd. En ik neem dat mijn lineaire algebra bommetje, zeg maar. Dat is een hele grote wiskunde, een hele grote logica, heel abstract, heel nuver in die zin. En op een gegeven moment hier ik data nodig van oké, het is heel leuk, ik denk wel dat er het kan, maar ik nog bewijzen. In het gebruik is het programma juist maar een paar klikken op een knop en dat lukt een soort potentiële gebruikers. En het wordt wel heel goed ontvangen. Mensen staan stijl achterover van, haast dat maken. Wil ik dat echt zo generiek en zo mooi. Dus nee, daar ben ik heel trots op.